Zondagmiddag 28 februari. Heerlijk weer. Echt waar. We staan hier op stelplaats Koningswinter. En we gaan eens even kijken hoe het hier eruit ziet. Want hier vlakbij hebben we natuurlijk een mooi oud stadscentrum. En natuurlijk het wereldberoemde Dragersveld-Schloss. De stelplaats hier is gratis. Er is plaats voor 7 campers. En je mag hier maximaal maar 24 uur staan met een parkeerschijf. Dus die moet je niet vergeten. Nou, op zich, ja, het is prima om te parkeren. Het is wel naast een wat drukke weg in ieder geval gelegen. Ja, en wat ook niet zo heel fantastisch is, daar staan hier gewoon 7 glasbakken. Dus dat gaat wel een beetje herrie geven als mensen hier hun glas komen lozen. Deze stelplaats heeft totaal geen voorzieningen, dus je kan geen water inladen en je vaatwater kan je ook niet kwijt. Ongeveer hier 400 meter vandaan, dus niet zo heel veel lopen, is in ieder geval een busstation en een treinstation. En ja, we gaan eens even kijken in het oude stadscentrum wat dat te beleven is. Nou, dan staan we bij de Rijn. Dat is ongeveer een 100 meter van de campingplaats af. En overigens bij de campingplaats was gewoon echt 20 meter verderop was er gewoon een bushokje. Dus het is heel makkelijk om met de bus vanaf de campingplaats je te verplaatsen. Nou, best wel redelijk wat mensen hier zo, ook aan het kanoën. Nou, dan gaan we maar weer eens verder. Nou, zoals je kan zien kan je hier ook met het veerpontje kan je gewoon lekker naar de overkant. En best wel interessant omdat daar best wel mooie gebouwen staan. Hier aan de overkant staat ook weer een soort van een kasteeltje. Lijkt wel of het ook een restaurant is. De straatjes die vanaf de Rijn richting het centrum gaan, zijn best leuk. Er zijn echt een hoop oude vakwerkhuisjes hier te zien. Hier staan we bij de kerk. Ik denk dat we ongeveer bij het centrum zijn. Ja, en een gebrek aan restaurantjes ook niet. Ik heb net heel veel inbus gezien, een Grieks restaurant, ijssalons ten oven. Kijk eens even, wat een rij hier staat. Duitsers zijn gek op ijs. Erop van de kerk af is het station, Niederdollendorf station. Nou, het is allemaal goed bereikbaar hier. Ja, je hebt natuurlijk aan de Rijn hebben we natuurlijk heel veel van die restaurantjes, wijnhuizen, bierkartes. En uiteraard kan je natuurlijk ook verschrikkelijk mooi wonen hier aan de Rijn. Man, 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 wat een mooi weer. Nou, hier vandaan zien we de Petersberg. En daarbovenop ligt het hele beroemde Steinberg Hotel. Mooi ding om te zien. En heel veel historische ontmoetingen hebben daar plaatsgevonden. En blijkbaar schijnt dat ook nog een historische plek te zijn waar heel veel historische ontmoetingen hebben plaatsgevonden. Ja, langs de Rijn lopen een weggetje met allemaal prachtige bomen. Ik kan me voorstellen dat dit in het voorjaar en in de zomer echt hartstikke mooi is. Het is wel heel erg druk, dus we gaan maar eens even wat binnenstraatjes opzoeken. Nou, we kunnen ook hier vandaan op de berg kasteel Drakensburg zien liggen. En daarboven zie je een toppie en dat is Dragersveld. Dat is de ruïne. En daarvoor is Koningswinter dus enorm bekend om geworden. Nou, dat is eigenlijk van hier vandaan wel een stukje wandelen, maar allemaal goed te doen. Daar zullen we dadelijk ook nog wat foto's van laten zien. Want het is namelijk gesloten. Ja, en natuurlijk kan je weer helpen ons kanaal te laten groeien. Alleen kunnen we dat doen met jullie hulp. Dus alsjeblieft, abonneer, druk op het belletje en een duimpje, daar zijn we gek op. En ja, dan krijg je ook weer ons volgend videootje weer te zien als die weer uitkomt. Zo, we zijn weer terug bij de camperplaats. Nou, het was echt een hartstikke leuk dorpje. We zijn eigenlijk in het voorstukje van Koningswinter. Want Koningswinter is 2 kilometer die kant nog even op. Dus we gaan wel even kijken nu wat daar te beleven is. Maar hier was fantastisch. Met mooi weer.
Dan heb je allemaal van die heerlijke bierkartens waar je kan zitten met een lekkere grote half liter pul. Heb je zin in een wijntje? Nou, genoeg wijnhuizen hebben we gezien. Restaurants, Paletti, gyros, Griek, neem het. Italiano, het is er allemaal. Zo, nou we gaan nou even verderop kijken in Koningswinter en laten zien wat daar te beleven is. Zo, we zijn nu bij Koningswinter. We staan op een parkeerplek en het is rete goedkoop. Het eerste half uur sta je sowieso vrij en het volgende half uur erop kost maar een kwartje. Dus wij Hollanders vinden dit een geweldige parkeerplaats. Ja, en hier ook allemaal prachtige vakwerkhuisjes. En kijk eens hoe smal het is. Prachtig. Allemaal mooi oud. Zo zijn we weer terug op de Hauptstrasse. De Hauptstrasse is ook de strasse 2 meter verderop waar onze campingstelplaats was. Kijk eens, prachtig mooie oude gebouwen. Koningswinter is echt de moeite waard. En let even op mensen, het is hier natuurlijk wel alleen parkeren met de auto. Dus als je hier met de camper komt en je denkt hier ergens binnen te kunnen parkeren in het centrum. Nou, wat een lastige. En het is hier allemaal eenrichtingsverkeer. Nou, zoals je ziet past het net allemaal met de camper. Deze komt er ook goed door. We hier hartstikke leuke dingetjes aan huisjes hebben, dan kun je deze wel zien. Hier hebben we een currybar. Heel klein huisje. En in de achtergrond zien we daar zo'n heel groot pand liggen. Echt hartstikke mooi om te zien. Nou, niet alleen we hebben oude kastelen, maar we hebben ook oude auto's. Nou, bij de Willemstrasse, daar zie je het spoor. En aan de andere de brug, daar het gebouw, daar gaat een treintje omhoog naar Drakensburg en Drakensveld. Zo, en mijn vrouw begint nou toch wel langzaam een beetje zagrijnig te worden, want ze wil graag een ijsje. Maar er staan overal kilometers rijden. Ja, en ik heb niet zo zin om te wachten hè, voordat we een keer een ijsje hebben over 3 kwartier. Nou, ook in Koningswinter hoef je niet bang te zijn dat je van de honger omkomt, want er zit hier van alles. Vietnamees, er zit een Italiaan, er zit hier van de Duitser, noem het maar op, ze hebben het wel. Ja, en het blijft prachtig. En dit is zeg maar een beetje de winkelstraat. Mooie huizen. En zo zien we ook aan de huizen dat we weer dichtbij het slot zijn. Zo, dan zijn we weer bij de Rijn, langs de Rijn in Koningswinter. Er staan die prachtige grote gebouwen langs de Rijn. En ook een mooie promenade met allemaal mooie bomen. En hier gaat het hartstikke mooi zijn in het voorjaar en in de zomer. Ja mensen, we zijn aan het einde gekomen van ons ritje door Koningswinter. En wij vonden het in ieder geval heel interessant. Ik hoop dat jullie het ook interessant vonden. Vergeet niet, jullie kunnen ons kanaal laten groeien, hè? Dat vergeet het niet. Abonneer, druk op het belletje, we zijn gek op duimpjes. En laat even hieronder weten in het commentaarvakje wat je van deze video vond. En of je nog meer tips hebt over Koningswinter. Dank voor het kijken.